Ja, maar ik heb hoe ze uit dan liggen. In een servetje in een luik. En dan kun ze weer. Ja, jong. Ja. Maar nu werd het. Sinds vorige week werd ze het niet meer. Nee. Echt een week kwijt. Nee, die tanden liggen voorop zijn. Die liggen in een servetje. Dat is voor de volgende boer nog. Ja. Nee, dan moet het juist maar passen. Als ik dat niet pas, dan zit zo. Zo zo chef. Misschien moet ik ook die tanden gaan passen. Misschien moet ik ook die tanden gaan passen als ze die passen. Nee, dat gaat gans Nederland door. Je hebt best nog een groot kunstgebied, ondanks al die vallen van het skiën. Je hebt best nog een groot kunstgebied. Ja, nee, dat is wel een oplossing, zo'n klikgebied. Dan maakt ze gaat lopen, links en rechts. En dan blijft kort zitten. Oh, zo vast, hè? Dat is gewoon klik. Dat is klik, dan klik ze. Dat zien die oude lui niet gewend. Nee, maar dat zou wel een oplossing zijn, want dan hoeven ze niet in servetjes te wikkelen. Dan zit dat vast en dan heeft ze geen last meer van. Nee, dan zit dat klik vast en dan zit dat weer een servetje, zit dat weer in een luikje en dat doet maar weer uit. Dus hopelijk wordt zo 100, maar dat houdt ze niet. Nee, ik hou niet van onzin. Nee, je moet wel eens een beetje serieus zijn. Deze dag moest ze echt serieus gesprekken kunnen voeren met de lui. Ja, maar dat kan ze zeggen wat ze wil, maar dat gebeurt ook. Soms zijn ze schelen wel wat te verkopen, maar soms zijn ze heel serieus weer uit te staan. Dan denk ze, over heel serieus. Ja, even kunstgebied. Och, ja. Ja, maar dat was een heel serieuze zaak.